Dit is Nick. En kijk, dit vindt ik al grappig. Dan wordt die ook rijk. Als je zo doet. Hij gaat dood. Nick, raak het aan. Eva. Hij mist. Hij mist. Ja, het zit echt. Oppas, die flikt ze meteen echt achterover de badkamer heen. Niet doen. Ah. Godverdomme. Wacht. What the fuck? Eva, Ik ga push me. And then just touch me. So I can get my. Ik hoop echt dat dat er goed op staat. Op jouw neus. Sowieso. Fuck jou. Ik ga nou nog heel warmen. Chill. Eva. Eva. Nee, gaat hij weer, daar gaat hij weer. Ja, hij komt niet meer bij. Jongens. We gaan hier kankerhard om lachen later. Volgende ochtend of zo. Dan is dit fucking.